Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds. In deze uitzending van Venray van Toen gaan we terug naar zondag 30 augustus 1987. Op deze historische dag wordt na de Eucharistieviering het officiële startsein gegeven voor de restauratie van de Sint-Petrus-Bandenkerk. De Venrayse bevolking en enkele vertegenwoordigers zijn uitgenodigd om het heugelijke feit mee te vieren. Het geheel wordt muzikaal opgeluisterd door de Koninklijke Harmonie Euterpe. Namens het parochiaal kerkbestuur Sint-Petrus-Banden mag ik u allemaal hier van harte welkom heten bij deze, dacht ik, voor Venray toch wel historische gebeurtenis. Zo aanstonds zal onze burgemeester, de heer De Vest, even een woordje tot u richten, waarna dus de voorzitter van de Stichting tot Behoud en Restauratie der Sint-Petrus-Bandenkerk, de heer Kremer, ook een toespraakje zal verrichten. Als ik in aansluiting aan de treffende en eigenlijk ook doeltreffende woorden van de deken in de kerk nog een enkel woord tot u zeg, dan is dat vanzelfsprekend om ook van mijn kant nog eens het grote belang van de restauratie van de Grote Kerk van Venray te onderstrepen. En voor de contrastwerking heb ik het dan wat nadrukkelijker over de betekenis van deze kerk als historisch monument in onze stadskern, nadat de deken u nog eens overtuigd heeft van de grote betekenis van deze kerk voor onze kerkgemeenschap. Gaarne wil ik u ook allen welkom heten op deze feestelijke bijeenkomst met deze zonnige dag namens het comité Stichting Restauratie Behoud van de Sint-Petrus-Bandenkerk. Wij zijn erg blij dat wij de persoonlijk tot u mogen richten dit verwelkom, want we hebben u al een bijzonder hard nodig. Zoals u weet kan met de kerk begonnen worden wat betreft de restauratie. Daar eens deel de kosten van het Rijk, van het bisdom, van de provincie en van de gemeente reeds toegezegd zijn. Mag dat zo wel zeggen, denk ik. Maar anderdeels rust een zware taak op ons allemaal. Want wij moeten de rest door financiële giften binnen zien te krijgen op een aspecte manier zoals wij dat proberen te doen. En dat houdt in, beste mensen, wij als parochie en ook buiten Venray moeten 350.000 gulden bij elkaar zien te krijgen. Verder zou ik ook nu dank willen brengen aan de pers die wij toch zo broodnodig hebben en die ons ook wel op een zeer waardige manier van 50.000 gulden van een netto winst hebben iets gemaakt. Ik zie de penningmeester al lachen. Ja, ik zal hem ook gauw afgeven aan hem. Kijk eens. Zo. Ik sta er zeker stom van. Dank u wel, voorzitter. En heel het bestuur. Ik weet dat jullie er echt achter staan. Jaar van het pontificaat van Johannes Paulus II is deze oorkonde ingemetseld in de noordwestelijke steunbeer van de Sint-Petrus-Bandenkerk te Venray. Ter gelegenheid van de restauratie van het uit de 15e eeuw stammende gedeelte van de kerk.
De oorkonde is getekend door de voorzitter van het Rooms-Katholiek Kerkbestuur, de hooggeleerde heer C. Busman, in het tweede jaar van zijn dekanale ambt, door de burgemeester van de gemeente Venray, de weledel gestrenge heer H. de Ves, in het 12e jaar van zijn burgemeesterschap, en door de voorzitter van de Stichting tot Behoud en Restauratie der Sint-Peters-Bandenkerk, de weledel heer W. Kremer. De restauratie van het kerkgebouw werd eensdeels mogelijk gemaakt door financiële steun van de Staat der Nederlanden, de provincie Limburg, het bisdom Roermond en de gemeente Venray. Anderdeels door particuliere bijdragen uit de Venrayse gemeenschap en daarbuiten, ingezameld door de Stichting tot Behoud en Restauratie der Sint-Peters-Bandenkerk. Bij deze oorkonde zijn ingesloten 1 exemplaar van Venrays Weekblad Pelemaas, jaargang 108, nummer 35, van 27 augustus 1987, als mede in 5-tal munten, te weten in stuiver, in dubbeltje, in kwartje, in gulden en in rijksdaalder, welke ten tijde van de restauratie in omloop zijn. De oorkonde is ingemetseld door deken Busman, daarbij geassisteerd door de weledele heer J. Verhoeven. Deze laatste vertegenwoordigen de aannemerscombinatie Strauss-familie Roermond en Verhoeven-Venray. Venray, 30 augustus 1987. Gedeelte voorlezen uit de brief van Paulus, de brief van Petrus aan zijn gelovigen. Petrus schrijft al dus: treed toe tot de Heer, de levende steen, door de mensen verworpen, maar uitverkoren en kostbaar in het oog van God. Laat ook uzelf als levende stenen voegen in de bouw van de geestelijke tempel. Draagt als een heilig priesterschap geestelijke offers op, die welgevallig zijn aan God door Jezus Christus. Daarom staat er in de schrift: ik leg in Sion een steen, een uitverkoren, kostbare hoeksteen. In de Heilige Schrift lezen wij: alle vaklieden vertrouwen op hun handen. En in zijn eigen werk heeft ieder zijn wijsheid. Zij houden de goederen van de wereld in stand. En hun enige behoefte is hun ambacht uit te oefenen. Hoe gij ons moet navolgen is u bekend. En we hebben u geen werk geschuwd en niemands brood onniet gegeten. Dag en nacht hebben wij gearbeid met veel inspanning en moeite om niemand van u tot last te zijn. God, gij hebt de kracht van de natuur ondergeschikt willen maken aan de arbeid van de mens. Beziel ons bij al wat wij doen, om door ons gezamenlijk werk volop bij te dragen tot de voltooiing van uw schepping, door Christus onze Heer. Amen. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam wordt geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schuld, zoals het woord van uw schuld vergeven. En leid ons niet in bekoring, maar verlos ons van het kwade.
Dank u. We zijn aan het einde gekomen van het ceremoniële gedeelte. De woorden zijn gesproken, het werk is ingezegend, de koker zit in de muur en de gedenksteen is geplaatst. Mag ik u namens het kerkbestuur Sint-Petersbanden van harte dank zeggen voor uw aanwezigheid en belangstelling. Nog eens speciaal dank aan onze harmonie voor de uitstekende wijze waarop zij deze plechtigheid, deze feestelijke plechtigheid, hebben opgeluisterd. Rest mij u alleen nog, weer namens het kerkbestuur, allen uit te nodigen om onder de toren een glas grote kerkwijn met ons te komen drinken. Ik dank u wel. Ja, dan moet je wel eens extra hoe lekker. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds.